Goedenavond, dit is Zeeland Nu. In de komende minuten praten we je bij over het laatste Zeeuwse nieuws. De inkt van de uitslag is eigenlijk nog niet opgedroogd en dan komt dit bericht. Chaotisch. Zo kun je de situatie rond de twee nieuwe lokale partijen op Noord-Beveland wel omschrijven sinds afgelopen woensdag. Toen deden ze mee aan de gemeenteraadsverkiezingen. Gisteren zeiden ze dat ze zouden gaan fuseren, maar vandaag zit het weer helemaal anders. Wij gaan samen verder werken als één fractie, geen fusie en geen nieuwe partij, maar samenwerken in de raad als één fractie. En waarom is daarvoor gekozen? U wil daar verder niks over zeggen? We gaan daar verder geen commentaar op geven, dat hebben we hier intern besproken en dat gaan we ook zo houden. Dank u wel. Alle partijen van Noord-Beveland waren vanochtend bij elkaar om de verkiezingsuitslag te bespreken. Daar kregen ze ook het nieuws van de afgeblazen fusie te horen. Ja, een merkwaardige ontwikkeling. We hebben de verkiezingen gehad. De kiezer heeft gesproken. En dan vind ik het merkwaardig dat de leiders binnen 2 dagen bij elkaar zitten en schijnbaar een soort van nieuwe partij hebben. Ik vind dat heel merkwaardig. Ja, het is natuurlijk een ingewikkelde situatie waar we in balans zijn, maar het is echt wel een situatie voor hunzelf, die hunzelf ook hebben gecreëerd. En ja, wij hebben naar geluisterd, hebben geprobeerd hun ook een beetje te helpen om het wat duidelijker te maken. En ik begrijp dat ze nu als één fractie op gaan treden in de gemeenteraad. Dus ja, we gaan het afwachten of het morgen of overmorgen weer is. Ik moet wel zeggen, ik vond hem even ingewikkeld. Zeker nu een dag na de verkiezingen. Ik weet niet of ik dat per se heel chic vind. Ook naar de kiezer die natuurlijk ergens voor gekozen heeft. En nu ineens ontdekt dat ze misschien toch ook voor iets anders erbij gekozen hebben. Maar los daarvan, ik denk dat alle samenwerking goed is. En dat we hier in een kleine gemeente zitten waarop je dat juist moet gaan doen. Want uiteindelijk is het de stem van de burger die gehoord moet worden. En het belang van de burger die we voorop moeten stellen. Is dit kiezersbedrog? Ik vind van wel, als je aan de voorkant echt, ze waren al met elkaar bezig, toen zijn ze toch weer uit elkaar gegaan, 2 aparte partijen. En als je dan net na de verkiezingen, je hebt stemmen binnengehaald en je gaat dan toch weer samen. Ik durf erom te wedden dat mensen echt bewust op een partij hebben gekozen en niet voor deze fusie. Ja, bedrog vind ik een lastige term. Ik kan me wel voorstellen dat dit veel verwarring oproept, ook bij onze inwoners. De inkt van de uitslag is eigenlijk nog niet opgedroogd en dan komt dit bericht. En ik denk dat net als veel Noord-Bevelanders, dat ik wel kan zeggen dat ik ook mijn wenkbrauwen gefronst heb toen dit bericht naar buiten toe kwam. De partijen hopen nu op rust en openheid voor het verdere verloop van de coalitievorming. In het centrum van Terneuzen is een man van eind 30 opgepakt voor het uitbuiten van een 83-jarige plaatsgenoot. Een tijd lang zou hij de man hebben gedwongen om geld te geven en zijn pinpas af te staan. Ook zou hij regelmatig bij het slachtoffer thuis zijn geweest voor eten, drinken en sigaretten. De architect van onder meer de megakerk in Ierseke is overleden. Het gaat om Wouter van Beinum. Door het hele land ontwierp zijn architectenbureau veel reformatorische kerken, maar ook schoolgebouwen en appartementencomplexen. De jaarlijkse vogeltelling ken je vast wel. Maar ooit gehoord van de Schelpenteldag? Langs de kust van Frankrijk tot Noord-Nederland trokken vrijwilligers naar het strand om schelpen te tellen. Zoals hier in Oostkapelle. Waarom doet u mee? Ik las het gisteren op internet en ik was toch in Zeeland. Ik kom uit Rotterdam. En ik dacht, ja, daar moet ik bij zijn. Ik vind het leuk. De tellers verzamelen 100 schelpen op het strand. Daarna doen ze die sorteren en registreren samen met vrijwilligers van de Schelpenteldag. Wat valt jou op van alles wat je gevonden hebt? Dat het heel veel verschillende zijn. En het zijn er ook echt superveel. De teldag wordt elk jaar georganiseerd om meer te leren over het leven in zee. Als je schelpen gaat tellen, dan krijg je een indruk van welke soorten leven hier nu. Je ziet dat er steeds meer schelpen worden gevonden die eigenlijk zuidelijker leven. En er zijn ook steeds meer exoten, zoals deze Amerikaanse zwaardscheden, die met schepen naar Europa zijn gekomen. Het is een exoot, ja. En die doet het hier, inmiddels is hij eigenlijk autochtoon geworden. Want op een gegeven moment is een exoot gewoon, hoort hij bij de bevolking. Hè. Net zoals bij mensen vind je dat dus ook bij dieren, ja. En zo levert een dagtellen op het strand toch een hoop nieuwe kennis op over de Noordzee. Dat is de samenhorigheid, de gezelligheid, met je paard bezig zijn. Dit is Jaco Groenendijk en hij rijdt niet alleen vandaag de laatste strol van het jaar in Sirooskerke. Hij rijdt ze elk jaar allemaal. Ze vragen mij wel eens,
wat is nou de leukste stro van Schouwen-Duiveland? Ik kan geen antwoord geven. Ze hebben allemaal hun eigen charme, hun eigen idee, hun eigen feestjes, hun eigen paardengroep, de mensen. Het is gewoon één groot feest. Zoals ze op Walcheren heel goed kunnen ringsteken, zijn wij de stroriërs. Tijdens de stro wassen de eigenaren van de paarden de benen van hun edele dieren om de geesten te verjagen voor een nieuw buitenseizoen. En hoewel Jaco er nog uren over wilde vertellen, dacht zijn paard er anders over. Ik hou u niet langer op, want volgens mij, hoe heet uw paard? Dit is Kaartje. Ik denk dat Kaartje zin heeft om zich weer bij de rest te voegen. Ja, zeker. Leuk dat jullie er zijn en houd het vooral in de gaten. Stroriërs Schouwen-Duiveland. Eén groot feest. Yes, en het lukt gewoon. Tot kijken. Doei. Voetbal Midden-Zeeland heeft een week uitgekeken naar dit prachtige affiche. Hoek tegen Quick Boys, de topper in de tweede divisie. Het duurt lang voordat die ontbrandt. Pas in de tweede helft eigenlijk met deze kans voor Dinsula. De topscorer van Hoek schiet een beetje wild over. Dan Quick Boys in de aanval. Opening op Joel van Kaam, hier zo. Bal komt dan uiteindelijk terecht bij Riley Rainnet en die schiet hem van ver binnen. 0-1 voor Quick Boys. Ploeg staat op 3 punten achterstand van Hoek en kan dus een mooie slag slaan vandaag. Thuisploeg moet dan met een antwoord komen. Kevin Hebbelink stoomt op, vindt dan Sula. En in de rebound Noah Alteban, 1-1. En dat blijft het ook. En Hoek blijft dus ook koploper in de tweede divisie. En 30 kilometer verderop is er nog een topper. Kloetingen tegen FC Rijnvogels in de derde divisie. En Kloetingen komt dan op voorsprong via Gianni Tibos. 1-0. En Kloetingen gaat dan door. Bal op Ruben de Jager. En die maakt er 2-0 van. Kloetingen wint, is nu alleen koploper in de derde divisie. Met nog 8 duels te gaan. Het weer had in Zeeland vandaag 2 gezichten. In eerste instantie was het vandaag grijs met hier en daar nevel en misvladden, zoals in Oost-Soeburg en ook in Vlissingen. Op Schouwen-Duiveland en de Bevelanden bleef die lage bewolking ook in eerste instantie nog wel even hardnekkig. Maar in de loop van de ochtend trok alles langzaam open en de mist verdween, de wolken losten op. En in de middag kwam overal in Zeeland een stralende zon tevoorschijn. Vanavond en vannacht blijft het rustig en helder. De temperatuur zakt erbij naar zo'n 3 tot 6 graden. Maar mist of lage bewolking krijgen we niet. En morgen en ook de eerste dagen van de komende week profiteren we van een gunstig hoge drukgebied. De zon is volop van de partij en zondag wordt het daardoor zelfs nog wat warmer dan vandaag met temperaturen tussen 12 tot 16 graden. Maandag en dinsdag houden we het droge weer met geregeld zonneschijn, maar woensdag slaat het weer dan wel weer om. We krijgen dan te maken met veel regen, de wind neemt toe en het wordt een stuk frisser. En tot zover. En ook graag tot zo bij Zeeland de Week met een overzicht van het Zeeuwse nieuws van de afgelopen week.